Tijdens het 6e nieuwjaarsdarten in Asteria werd deze editie voor het eerst een koppeltoernooi gespeeld. Bekende darters als Jelle Klaassen, Mike de Dekker en Koos Stompé waren ook aanwezig. En deze laatste die dubbelde met de Venrijse Nico Tissen. En Nico, wat betekent het voor jou om met zo'n beroemde man hier te mogen gooien? Dat hij nou in de problemen zit. Ja, precies. Ja. Nee, ja goed, ik vind het hartstikke leuk om een coach te gooien. En, ja, ik had wel iets meer van hem verwacht, maar we zitten er nog in. Dus ik denk dat het nog wel goed gaat komen hoor. En wat vinden jullie van de sfeer? Ja, de sfeer vind ik sowieso geweldig, maar daar heb ik nooit veel moeite mee. Maar het gooien, daar gaan we het nog even niet over hebben, zeg maar. Dat is echt slecht. Hoe komt dat? Nou ja, ik gooi werkelijk geen hout. Tweede wedstrijd gelukkig wel. Daardoor zijn de kansen nog wel open, maar de eerste wedstrijd was echt dramatisch. Ondanks de slechte start wist het duo toch door te dringen tot de finale. Om de tweede finale plek streden maar liefst 49 koppels, meer dan de organisatie van tevoren verwacht had. Ook het singletoernooi trok meer deelnemers. Het is heel mooi dat er groei is in dit toernooi. Ik bedoel, we zitten nu al vorig jaar op 141 man zelfs. Ja, dat is gewoon voor de dartsport, zeker voor hier regionaal. Er zijn toch wel best wel wat regionale spelers hier. Ja, die dat gewoon allemaal hartstikke leuk vinden om gewoon een coach te ontmoeten, Jelle Klaassen ontmoeten. Ik vind het gewoon mooi dat het hier in Venray is, waar ik zelf ben opgegroeid en alles. Dus het is gewoon top. En het wordt elk jaar beter. Dus ik hoop dat we volgend jaar naar de 200 man gaan. De lat om darts te spelen lijkt tegenwoordig ook veel lager te liggen. Huidige wereldkampioen Rob Cross was een jaar geleden nog gewoon aan het werk. Ja, het is een fantastische speler als je kijkt hoe hij gespeeld heeft. De manier waarop hij zijn tegenstanders verslagen heeft. Zelfs op het moment dat hij echt serieus in de problemen zat, rechtte hij zijn rug en ging hij toch door. Dat vind ik op zich heel knap. Voor een elektricien niet zo slecht. Als ik kijk hoe die jongens stonden te spelen, de manier waarop hij zijn wedstrijden won, hoe hij met zijn tegenstanders omging, ook na de wedstrijd. Ook heel eerlijk zijn tegen die Belgische jongen, Dimitri van den Berg, die won die wel. Maar wat hij zei van ja, ik won van de betere speler. Respect voor zijn tegenstanders. Ik denk dat Michael een heel groot probleem heeft voor de toekomst. Want wij dachten dat Michael het stokje zou overnemen van Phil Taylor. Maar deze jongen, ja, dat wordt toch echt een concurrent voor Michael. En dat is wel leuk, want dan is het niet een eenzijdig verhaal. Het is dus mogelijk om bij het debuut meteen kampioen te worden, bewees Cross. Al is de weg naar de grote tv-toernooien lang. Ja, het is zo professioneel geworden tegenwoordig dat je eigenlijk, net zoals bij de golf, moet je een Q-school doen en dan moet je een tourkaart halen en dan mag je meedoen met de grote jongens. En dan moet je maar zien dat je in, ja, hoeveel zijn het er, 50, 60 toernooien, dat je er tussen speelt. En dat je goed genoeg bent. En wij hebben vanavond ook ondervonden, vooral in onze eerste wedstrijd, dat dat niet altijd even makkelijk is. Dat dat af en toe heel erg tegenvalt. Uiteindelijk wisten Tissen en Stompé de koppelfinale niet te winnen. Het singletoernooi waar onder andere Stompé, Klaassen, Kim Huybrechts en Jerry Hendricks hun darts gooiden, werd gewonnen door Jermaine Watimena.